Tenyanga mato yumu asiano, alamata no mate, yumu asiano. Tenyanga mato yumu asiano. Sranan. Tenyanga mato yumu asiano, alamata no mate. Yumu asiano.
Goedemiddag, volgers. Goedemiddag. Ai. Pokai takang alibisma. Ano zomaar de masma met poku volgers. Volgers, goedemiddag. Buitenland, goedemiddag. Sranan, goedemiddag. Ja, een hele week weer, hè. Spannend week. 1 oktober was de president weer bezig. Maar voor zoeken naar de man. Jongen, tegen luku om je heen. Je ziet wat los aan heeft sa. Smai bruya. Walomang. No sa fucha de srefi. Die mannen raken helemaal met emoties. De mannen mag go om. En de man heb 10 jaar maakt die. En de mannen wesap. Zij sa in alibi. Mi mati. Mo karening. Dus jere nou. Wie plaka buba toch? En wie nou plaka buba toe. We zijn allemaal zwart. En we hebben allemaal dezelfde bloed. Maar we seru srefi. Terwijl ik bij unu. Dat is mij seru unu. Familie ik bij unu. Dat familie is ser unu. Het is zover. Het is zover. Usabama. Biggie dansie. Biggie dansie na ahoy. Gino Ravenberg. Ay, mi brada jong. Gino Ravenberg, mensen. Dus eigenlijk, Gino, Yutaki, en dan men leest dus aan de emoties voor deze man. Mijn God, we geven je gelijk hoor. Ze hebben je slecht behandeld. Gino Ravenberg. Wie heeft jou slecht behandeld? In op takanga emoties. Ja toch? If na me, Sami Janf NDP, if me Janf NDP, of me ja any regering, san kon san gwe, dan kan de mi wan de weinige, sabe kantak say do be do politiek en wakanga uno. Bekantaki mag kuno Ravenberg. You egi familie. Tak je go suku hulp. Na mora bigi labaria fu VAP. Onbetrouwbaar, you neef. Fu VAP. Samus de assis gaya din dankbaar. Tak piama de. Amango tegi assis gaya dar dankbaar. Takamat takami tak minon yameng. Na gebouw Kopenhagenstraat. Dat je kon tak die mensen hebben jou in de steek gelaten, Gino Ravenberg. Alle de jaren, ik dan een pensioen. Dan wat tijd met een aantal mensen hebben dat NDP. Pay je niet dringen. Ze hebben je in de steek gelaten, Gino Ravenberg. Gino, snap je nou, dat voor broccoli bisma. Maar op tap na de soort lagi sandi sito. In bigi luku strefi de ala de mansa luku yu. Ala de poku matifisa luku yu minus hakarning. Yu na nga wan so boom verstand. Isa waka langa. Gome kwa foto na nga yu zogenaamde neef. Of echte neef. Sa serio. Dan wat dat blaka brada via op bel zogenaamd welkom in VAP. Ja toch? Ama bel je toch? Dat idee. Joko dat die mensen hebben je in de steek gelaten. Aan elkaar. Niemand heeft jou in de steek gelaten. Je hebt jezelf in de steek gelaten. Bigi taka speaker de go taka speaker small libu in the steak.
alle de jari, Sranan poku, alle de jari op zijn friga om me kondre. Daar hebben mensen in steek gelaten. Dan want toen me bel you, tak welkom in VAP. Huh? Man voor volkscontacten. Met fistif karamaning. Met fistif kade soort man dat ning. Want we poes de man dat ning go in de natuur. Dat is zo negatief. You know. Tapa leeftijd disi. Dan ben je relax. Maar je saka je jong. Je saka je dat ben je trouwens taksani. No beschuldig no man. No taki overpaya osope mopo. Want in op denk tak amana zei taki. No go tak say go taki. Na you neef pa no saba man sama go taki. Dus, gino mi sapta ki lukumi. Sabi, tak te unya uit wan patu of uit wan preti. No te ka preti go sera preti. Mi go uit NDP, maar mi no ser NDP. Le kwantu lagi chocolade mars man. Sabe barta podium, tak debe mek toilet nanga de son sandati. Dat mekar lagi man. En if je dat de man libi in een steek, is sapsa over met taki toch? You know, no mek mi tak ala sanja so. No mek mi taki. You na laatste man voor NDP, Samustaki. You na laatste man. You na laatste man. Motegera, you know. Kan deze man zijn hemel je op? Gebruik je verstand. Want if je gebruik je verstand, je kan met anytime naar alle locatie pb wani. A keuze dat hij. A keuze dat hij naar Yusref en Meki. Is dat toch? Dus im sabi information so technisch aan het werk met jou wie klets weer. Ja. Ibe kan gwa hermitage mal op pego mitanga man. A verhaal zij vertelt op een soort programma. Ane klopt. Want de informatie sam kisi ane klopt zei taki. Dus noko excuseer. Want mo chocolade mars toe. Isa famide. You sa famita en mo tegis van me firi. Isa bito. Mangi tak boom boom. Maar fina sap charius refi. Dan sap sayedu. So, sa president be op jaar reden. Dus mo tegeren mensen. A her jaar reden. Op wat trouwen, want nu krijg ik zoveel. De pakiranga de ping of me Rocco. Hallo Roy, niet de bezig brada. Isabi, je nog kan dingen. Of kan de stress sabi volgens jullie mogen maar vullen. Samenleving aan de rand van etnische afgrond. Kan de mi Freuti, kan de mi moest Freuti dat we zelfs mataken. Isabi, ik vind het gewoon een onzin. We hebben geen enkel etnisch probleem. Mine Chino een etnisch probleem. Politieke leiders. Zij maken een etnisch probleem van. De man creëert. Tak blakaman kuli mutakuli. Even ruw gezegd. A wetman ta wetman. A Japanees moest Japanese. Maar
Te de wan presi. Te is wan brada fi ap wan batra watra van of van gras watra. Do e lonchare ge. Da une luku etnis. Une luku etnis. Agersta kwabi isabi. Voor mij de man hersen. Dat is meer eerder nou. Kortzichtig, dom. Ik begrijp bepaalde leiders niet. Mina sa PDD. If de man da groot tapu. I guess dat de telema kies makti. De man jam money. Wat to mij go sort de man to olo. Dat hap. We kunnen happen. De mij vergiet apoti volk. De mij vergiet aan nazi. De mij vergiet aan grootwet. Zo eigen belang. Zo familiebelang. Mati belang nga sa de mij. Ay duwalo krukta. I guess dat de politieke leiders moeten onwikkeld stressrefi. De man na je. If je hier toespraak. Alle ondernemers de sok toe. Tak jong agers, tak ondernemers de Komoro. Vanaf 1958 of 1960, 67. Tanga 75. No de jongen zei kom. Agers tak we tak wat. Ahe de hersen we draaien. Tak hier nou. Aso politiek doe era. Aso politiek doe. Dan want to trouwen de voorgrond. Ja, ze stelen. Dan mij voerlijk alata. Dan mij voerlijk alata. Dat they want de ping of me. Is dat in de VAP heb ik ook maar pingos. Dat they de ping of me. Hij tegi de sani. En dan me gi am aan de papiera. Met dat hier no union drapera. You eet jij daar. Dat wat doe een klacht. Maar bella pingo op. Go look even pingo de gereed hebben. Ik ga even bellen hoor. Laat me die pingo van me bellen. Dat sabi. Want alles wat mij bellen. Ja, je bent geweldig. Matura bellen. Dis bellen. Ondervoorzitter DNA bellen. Je bent geweldig. Wala malawe lukunu. Le familie de pingo in VAP en lukunu. Want je hebt een aantal dat die niet ook eens zijn. Met die, is op de vervoersaanvoernu. We lukuden. We lukuden. Dat te. Kom op, kira sans even. Dan moet ben lukken van maar de standby. Oluku. Oké, Mishama net op. Net op. Maar goed. Dat telemai chade magwa. So de ma papira. Ama soort tumsi weinig papira. En wat tegen idee. En wat ik me kwalijk. Of een aantal wat ik me kwalijk. Samotaki. Maar je weet. Doekie. Hey, er komt tegen ons aan. Komt tegen ons aan. Doekie. Inom e president moro. Want de sanse actie. No e president moro. Mane mangli. No e president moro. Want alles aan voor je app. Na lekfobe app bouta. Pres Bernal Polder. Fafa grondape. Hey president. Ik heb mijn dochter. Hey president. Jere no. Isabat tante of mi toch. Am ko uit Holland. Ai, awan wan pis grong. Mo mek wan stichting gen president. Ima epe no valak bigi investeer de president. So lee. So lee.
Deta kade manis ne yon. Je kies so I goro drei. Lik de la baria. Huh? Dat is door een president Santoki. Mag ik ontvangen worden, president? Ik heb een belangrijke mededeling voor u. Net zo untu chaprahas. Sagwa VAP no uda abab. Gado wan sapel ude. An natuursrefs no sapel ude. Duki. Rashid Duki. Betrigo treka sa in nga pet, hè? Want if me ook first rechten nga ala de stuk of you. Toch? Da you fire. Want pet pot chuso ete. Dus volgens mij, you know, saptak ome mai luku de VAP'er say furu. Me kon dadelijk nou want to say furu tu. Dat hij wants to play NDP'ers, de free kontu, anosari, no? A grong nosari, a nepotismo nosari, trasman abib chief pata posisi, na unuwa abib chief pata povisi, ah? Posisi, sorry, o melis was a povisi ja, ah? Na unuwa abib ching. Amli mangli wa her ni keri mi gado yon. Te a president na so over pres Bernal Podri wan taki. Mangli emro me kari une. So dat we app. So hede we app president. Usa chamigo a PG tu. Tak me li. Alasa Samtaki. En especially breaking news. Energie tarief breaking news. VSB ara breaking news. Maar ik heb het al van tevoren al lang gezegd. Dus next give me na breaking news. Umustapu wala mala de chaprahas nanga de logo. Zij jumpen voor partij, gaan naar A, gaan naar partij B, dan bakken de partij B. Ook bij HVB gaan ze naar partij Hoer. Alleen om zichzelf en familie te beschermen. Want er zijn geen andere families in Suriname. Zo grong. Zet me kon. Klootzakken jullie allemaal. Chaprahas. Dat op Facebook je mag tak zou fasade. Maar no kan toch? Ano kan? Reden van de president. Volgens mij gaan reden. Ik heb geen enkel verschil gezien. Maar is dat minister LVV? Dus minimaal begrijp zij sa minister voor LVV. Dus minister organisatie schreef een briefje en is dat na kusi takwasani dat ineens schreef een briefje, ja, binnen 2 weken gaan we kijken, exporteurs, UNPPO, no set boe ete. You no monitor de landbouwers ete. You no go luko per de siki de ete. Je taki we gaan buitenlanders laten halen, want leeg voor Barbados, zijn ze niks, wat we exporteren alleen naar Nederland. Dat je purwa bakra, ja, sas gona ome kondre amang stuka, amang sabi, dat je was sikisma, sa de na LVV, sa de tapu ede, ja to isas pa met takitok tanya, dat je puro erens, we pur erens nering,
Sa voedsel waren autoriteit sama mama roko dape. Minister, sana je beleid jong. Je frustreert heel landbouw. Tak. Isabi, dus ineens is je de man schreef van een briefje dat binnen 2 weken je look voor export was zo'n meeting out there. Isap tapon van de soep meeting mi ben tegen je want to sato. En mo tegen this man no vrede tegen you san. Mi mus meet you man to man. Man to man. Actie wat de vorige minister samen tegen je. Kan dit ook maar een kakkerlak. Kan dit ook maar chocolade mars. Maar dat ben no chocolade mars you. Wat tanga nou, a laatste brief heeft me. Ino gim antwoord ete. Want jullie zijn allemaal de saksers. Ipuru ala kader. Mevrouw Popke, ipuru. Mevrouw Yankee, ipuru. Smadisi, Ramdin ipuru. Yo, ala de man sa besaba roko ipuru. Watanya no man fenesem. A saksel en de peer dati. Dat we actie voor mevrouw Rokaji mopo. Rokaji moest schrijven een brief mopo. Beter op ik purtanya. Nanga de leeg hoofd zij pot dape. Was zo leeg hoofd i pot drape. President no sapsang amus do dape ete. No one as against the president na krak die president omdat na neef. Omdat na een familie view. In om attack next. Dat intussen landbouw en broko. Een herorganisatie naar LVV. Jongen, minister. No one specialist no dape moro. You e poto lo wis was man. De man na obia, de man na yeye. De girls libisma. Maar de no libisma. Se alima saksels man. Sang, you na nga parmeser apo aspra. You na nga NDP. Ages tak na nga NDP. Ministeri dape. Yus musap wansa minister LVV Sudin. Me luku pe asamap monekong. Want inom teki you saptak u de bezig na saramaka dapo amana sa ubay grom una nga ma wo pur amoni go pot dape. Daw landbouw san notice landbouw wan wiki. Dat no man kis a funds money. Ma you ogo gi zogenaamd wamang sa you mi denk sapsma bagrom na saramaka na etewa locatie na waf komen wijna sa nooit no pranwang wa wiri tapagrom da wa gides ma dat money LVV minister na Tanya na hersamap na aladek de saksal corruptalinga dape na LVV. Dawa landbouwer zij doen landbouw 15 à 30 jaar. Unoma ebde na die deze one funds. Bigi contact om mijn funds ik kisi. En per de funds go. Dat is taki. Dat you ook contact baka. Taka president en wacht die zo lang voor Purwa Yorka na ministerie van LVV. Je gisma spa ede, je EU spa ede, je allemaal op spa ede, want je weet niet hoe het moet. Bigi specialist je puro. Dat je kon leggen, dat je gaat met die exporteurs praten voor export, zei je taki. Zot kuterwals je legde uit.
Want op een veld next op saite. Zeg, ik train wat to inspecteur. Gisma. Give me tante, mi oom. Ina maar zijn wat boom briefing give ete. Dan collect me wel los saxes uit. Terwijl ik even nog give ato tabel me pot alles aan op mijn page. Want no man reageert. Zo lagi ude. Jullie zijn saxes daar. Mi moest meet you met toe men. En dan Diana. Want daarbij moet je netjes blijven. Ja toch? Je bent netjes daarbij. Want je mag taxani in Diana. Maar je hoor wasan en mi meet you tapwa meet en wat pres dorosei. Mo saxel you. You mag sabi. Bergina nga bergina miti. Maar libis met de terra minister. Wat kade no sabi. Je broka her. Wa her san je broko dape. Je broko landbouwer. Je broko libisma. Want jij bent alleen belangrijk. En je familie. En Tanya familie. Want Tanya wang lewashu of leushu. O draaien ministerie. Dat voor alle de expert. Allemaal we puro. Want ze zijn niet goed. Ze willen niet meewerken aan corruptie. Dat moet je de mensen zeggen. Ze willen niet luisteren naar die domme dingen die een paar van ze daar beleidadviseurs spelen. Want ze weten geen moer. Chocolade Mars. Next denosabi. Met tagang dit toch. You saxels. Hoe dan je sabi? Zij zijn minister op LVV. Hede, wees don praxer van wat ik visbotten vergunning, van wat kier wat trouwen voor een vergunning, en van wat kan boren zonder schrijf en dat een vergunning. Van je tek herseel, van je lei, van mi kan lei olu in mi boto, dan pure baka dape, dan koseren dape in wat locatie. Hede na dat we praxeri, so furu. Dat je wat trouwen naar Surswam. Top. Ik denk naar voor bakka dape. Want ik denk naar fried chicken en meka Surswam. Soso fufuru. Alleen maar dieven bij elkaar. Op ben lelo voor het regering. Op ben lelo voor de ministers. Show me emotion. Show me emotion. We give president soso shing. Soso furu doen nu idee. Soso furu. Stelen. Una yeye. No a yeye uno abiera. A her dream team. Voor president. Pade. Dream team LVV. Dream team OW. Dream team daar. Dream team diaspora. Alleen maar dream teams. Ze dreamen toch, ze niet meer dreamen. De mij drinkt, de mij brief in de eigen don drink. De mij brief in de eigen lee. Zo erg is het. Huh? Dus eigenlijk, regeringsverklaring, bijna tidak minum aan tak over her. Wat heb je tak over een regering? Zij is door leg goed daarbij uit. En zoveel procent, ik geloof er niets van. Maar met dat pakje af mijn werken morgen mooi uit. Dat kan de mooi leggen in het want alai. Niemand krijgt kans. Alles aan het tiri. Alles wordt duur. Nou vanaf 1 oktober. Als aan 2% als aan oppo. 10 of 8 naar 12. 10 naar 12. Maar gerstak misschien allemaal oppo morgen. Gewoon maar voor 12% extra. Dat je ministerie van HI. Die ook geen chocolade mars wie.
Die alleen maar over zichzelf kan praten. Zegt domme dingen. Ama ramsu dit voor Chris. Kom bij maar. Ama tak precies, zei ze. Maar de minister voor HI. Ik kon leg wel op koeterwals uit. Leg wel op Franse tante en Franse oma uit. Helemaal geen verstand van economie. Helemaal geen verstand van zaken, hoe dat werkt. Geen zaken van ondernemerschap. Met al zijn billenlikkers die ze daar heeft als adviseurs. Mensen als ASFA, billenlikkers als van VSB. Wat? Dat is Libis Maneshi. De Brainy, no? De Brainy, no? Minister HI, Walden. Leg geloof Fransje tante uit. Fransje tjitjeprut. Weet niet waarover ze praat. Ja, container is naar boven gegaan. Mi gado. Mi natuur. Mi jeje. Aje mek beleid op het ministerie. Maar als je bezighoudt met eigen belang. Als je bezighoudt om je hele familie en man en buitenvriend. Of weet ik wat ik je wil noemen. Want iedereen is buitenvriend. Hij is mijn vriend hoor. Goeie kennis. En iedereen wil zetten bij HI. Want iedereen moet werk krijgen bij HI. En iedereen wil een auto rijden daar van HI. Ja, en in orde maken hoor. Ja, is mijn goede vriend. Ja, auto, hij moet 2 auto's krijgen. En mijn man en mijn tante moeten ook 4 auto's krijgen. Daarmee zijn jullie de hele dag bezig. Dienstpenning. Want je hebt de andere. Een andere pamper. Die nog geen dienstpenning zet. Dan heb je dienstpenning. Dienstnummer zoveel HI. In een patan nummer 1 dienst. Minister pot HI. Minister zo'n penningnummer. Dat je lukt om een auto naar HI rijden. Is mijn rijden. Aneko hè. Minister Owe. Met je 88 tanden nou. Leg uit. Met Kayo. Want u was ook naar Holland geweest. Minister HI. Geen beleid. Dus in een man taki hier in een container. We gaan die container geen invoerrechten laten betalen. Op het vracht. Beleid no de. Visie no de. Sa wie Sranan moest koye. Jerju. Wie Sranan moest leerju. Sana van beleid emeki. Wie Sranan moest zorju. Van san moest doen. Jullie weten het niet, hè? En wie betaalt? Consument. Wie betaalt? Nazi. Want de grondwet nog duidelijk genoeg. Want wat maakt die? Maakt die wat niet? Maakt die? We vrij. Toch? We tek de prasoro. Red Suriname. We vrij. We vrij. Hey. Ministers maken telefoonkosten. Luko Ameri. Bijna 40.000 dollar. 40.000 dollar. Zo had je één ook op HI. Een aantal. Minister, je weet het niet van HI toch? Is nooit onderzocht. Maar dat onschrift werd tak vertrouwen. Want je eigen parlementariër zat daarbij eten. Met tak over het telefoonkosten. PM Biggie BBD. PM Biggie BBD. Utegi me. Utegi me P. Ubigi BBD. Utegi me. Even mensen. Ja. Utegi me. Pa DNA le. Sabe tak over a NDP'er. Sa mi betaki. Be bel na Cuba. Some money. PM Biggie mo for de no. In DNA. Voor actie. Dat kere minister. Fauka mek some kosten.
Sapsa nanga DNA dati. Red Suriname DNA. Sapsa. Au actie ete. Want u bij actie toch? Ami ben chare kon toch? Ami ben tak over aan dati. Ami ben op de documenten, mi op de ete. Moet ik dat ook op mijn page zetten en mensen zien? Toen de minister naar Cuba was met zogenaamde delegatie, alleen maar telefoonkosten, toen was de koers ongeveer zoveel. Was ook $30.000. En nu weer 37 tot $40.000. Waar zijn die Red Suriname DNA-leden om te vragen nu? Small actie in DNA? De mannen kon een ABS-story. Want ineens allemaal ABS. Ja, is duur en zo. Vanaf maart of vanaf juni midden bezig. En zo breaking news. Want al die tijd met dat rotzooi, met dat rommel, met lawami ede, trouw elkaar met junkie, je lult, je zegt dingen, maar het is niet waar. Maar nu is alles waar. PDD. De wansa kost me no ja. Mi wan shipa u kost me no. Mi taking, u agrako uit. Huh? Ano uit? Tag me. Ja. Ano ko uit sa ala de san sam taki. Da wan sa kost me paude. U de live we pip me ete? Huh? We pip me ete. Ta oli tap 28 sino tot 50. Da wat tak me le. Minister Owe, u bent naar Nederland geweest. Ja toch? Mi hoop, wat aan het idee gwa Holland, vaak je gwa Holland. Taki te kwa snoepreis, zogenaamd igo taki. If you want snoepreis, maar je Minister Owe, Milo Bamaster. Met zijn babyface toch, baby. Minister, if mina you, want you nanga de corrupteling vida pesas dong, zij waka nanga gold card, nanga platinum card voor bedrijven, ano luk. 1. 2. Mi saptak you a play chi elek minister. Ano luk. 3. Je mag absoluut geweldig beleid, maar nanga de krab dagu fidape, nanga de chaprahas, nanga de logo, ano luk. 4. Je mag geweldige ideeën hebben, je mag fantasieën hebben, want against dat ook in een fantasy island, want jullie moeten altijd dingen uitvinden, ano luk. Dus minister Owe, ik wil leren aan een bermschaafmachine. Ik wil leren dat voor een voetpad en Mickey en bij een goede samenleving om je natie een goede voetpad te geven, een fietsenpad te geven, een bronfietspad te geven, goede borden te geven, goede informatie te geven aan de samenleving. Heb je dat geleerd? Gaan we een beetje verandering zien na al die jaren van corruptie en stelen?
Yo, meka gebouw is don dat meka de netjes. Want agest dat te waka koi na gebouw. Isabi toch? Agest dat jongen je waka in walo dungru camera. Na so pe waipsa i wetem chuso. Want dat moet netjes zijn. Yo yagi de corrupteling agwe. Yo gide jong wam kans. Sa sap aroko. Grond en weg en waterbouw. De Lijna PTC College. De Dena Universiteit. Minister Doven wakans. Of wordt het weer een familie? Oh, ik heet Sergio. Kom binnen. Ik heet Ramender Lal. Kom binnen. Ik heet Bagwan. Kom binnen. Wat? Pinas kan niet naar binnen komen? Huh? Kan niet, hè? Augustus ook kan niet naar binnen komen? Kan niet, hè? Huh? Sabayo kan niet naar binnen komen? Kan niet, hè? Want we hebben geen mensen. Toch? Want de chisa is tukajaso. De no geen kans. Want we tekwa los saksels voor lagere school, omdat ze op VAP hebben gestemd. Dat we tek de pot secretaresse, matresse, meletatesse, jupatatesse. De soort maar we teki, no? Want u brain toch? We zijn blij hoor. Minister Owe, u brain. Want we weer wat go brail. Wat uneshi zei sa. Ja toch minister Owe? Je weet het. Je weet het niet. Wat heb jij gestudeerd? Je weet het niet, minister. Gaan we een beetje verandering zien, minister? Je weet niet eens, je weet dat er geen water op asfalt mag blijven, minister. Ik kom gisteren van Albina, minister. Bermen hoog. Huh? Misschien wel aannemer, zo, visse ekri. Krima herberm, a watramus mopo fa berm. You know leri, you know guascoro, naga de chapra hasvidape. De chocolade marseplay, hele isunoro, feswan bureau. De mannen saptak dem go luku, tap waka tap passi. De mannen sap sana beton muhei. Unu saksas unu. Igua Holland say leri. Say you leri. President ak wa fer baka sa ofer. Stupa fer. Sot fer boto. Wopot dape. Une denki long term 30-40 jaar lek wisrana. Takjeren op baka, we bigi denki poti. Tak baka 10 jari, wa 3 broodje musko ete. Baka 10 jari, mego luku fa water tak foto no maxo ete. De pakirak mi fu isra de bezak ba. Mano, nega de sak self you dape. De geweldig issue no ta papira. Fami de chiro commencer roko dape. Sap mora her ingenieur sa dape. De chimchi masano stuka. De masa precies sa de mus do. E de manchitak watra de. Maar de no do ento. Want we tek 3 voor salaris. We re bigi wagi. Dat je verwacht. Takap chimang. Say roko dape nga skopu. Na op chi tractor. Ook al leg unu saksas uit. Hoe het moet. Wat we leggen uit wala mala. Mo bigi karning. Mo bigi karning. Want to directeur view. Want die tekwa tu labaria baka. Sabe da huizen bouw. Isap oversma met takito. Minister. Je tekwa lo furman. Sabe tek monas nesi.
Wallo chuku. En jij neemt ze weer, want ze lijken op jou. Ze stelen net als jou, kan je zeggen. Of nou je pot de man voor furgi. Sma. Give me tante. Give me oom. Hoe ben tak om mensen vorige jaar onderzoekingen. Ramon Abrahams gestolen. Nankusin gestolen. Soman gestolen. Mohan gestolen. We onderzoek. Per de onderzoek de. Per alla de onderzoek de minister. Vertel me volgers. Vertel wie Sranan. Maar verkeerslicht. Uno maar zet wat boe vast. Wat verkeerslicht. Uno sap zet. Alleen maar bende van stelen. Mekaar bende, stelen bende. Stelen bende bij de ministeries. Bij OW, bij wegen autoriteit, bij het ministerie van de Karen, het ministerie. Oh, zo vervoeren. Zo vervoeren. Even een goed aantal ministers. Je swap 75 euro. Als het kost 2 euro. Dan mag swap toepressie. Hé, hoe de derde. Minister Owei, mon nakup chins op chins ro, mino takala sandire. Ube bari toch? Ja, huiswerk gemaakt. Wie Sranan we meka huiswerk? En we poten voor zijn verkiezing komen. We poten tapapis voor uno eishi. Wat biggie baby. Wat biggie baby. We hebben onze huiswerk gemaakt. Wanneer een stem, Red Suriname, alle wegen worden gemaakt, geen probleem. Je zegt dat het volk moet afgestraft worden. Jere mensen, aan mijn straf uno. Dit is niet duidelijk, woord bij daad voegen. Dan kan je nog een chocolade marsani. Nog een chocolade marsani kan je me. De mij druk kunnen tak jere no. Zo bet taki ubeli. We hebben voor jullie geloof gered Suriname. O leed. Mensen die slim hebben gestaan. O leed jono. Mi kies uno maar chocolade. Dus jullie moeten boeten. Want er is geen geld. Er is geen geld. Alle de rokos aan de zaakjes. Onderzoek. Afvallig nog je next. Wat afvallig wisselen als een stem. Red Suriname. Saptaka vorige regering voeren. Anders nooit de stem. Red Suriname. Anders nooit 9 tot 10.000 Japanees stem. Red Suriname. Anders zomaar 36 of 40.000. De Blagasmafie, de Douglasmafie, de Yarasma, no stem Red Suriname. Uno kote mi no een chocolade mars. If we met zo'n cijfers, sma stem, soort stem, soort libisma stem nou tapu. Omdat utaki, we hebben alles klaar. We rijden op een passie, we rijden, we vliegen Holland. Zo mooi de passie bokong. Koers nog kring. We zouden het goed hebben. Maar de sem saxas ingenieur view. De sem labaria view. De sem logo. De sem chaprahas. De man die naar de regering. Voor jou op je kabinet. Of voor wat kan je schrijven. Alle pres kan je schrijven kabinet. Ook geen wettig ding. Net als die Lego van LVV. Kabinet, minister LVV. Bullshit. Bullshit. Eigenlijk te wisselen aan konto. Mim jongen hark.
fu harka prasif owe a trauma joan harak fu harak heer minister voor LVV. Want hij is jaren daar, hij weet niet goed te harken. Tanya, dat moet joan sibi, meka sibi ala de kantoor of LVV. Meka stof af. Lek na owe toe. Im gewa tusma dat was stof doku, fu stof heer die af in een ministerie. Dat kan de. Je leert je zo. Heer die we rijdt dienst auto. Heer die we rijdt dienst olie. We rij. We gaan chillen. Naar dienst auto. We gaan bij. We gaan supermarkt gaan bij bogo. Dat we knapjes bigi winkelen. En een bigi tas. Dat de chimang. Moest lukken. Fado draaien 100 golu. Voor bij een pakje brede. Hoe saksels uno. Dan doen jullie het goed. Sabe dubu. 1 jaar zoveel. Say you do. Na owe. Ik kwam Holland. Say you do het he. Alleen voor de broodje in een verfete. Op blik verf kan je niet eens zeggen. Hé heren. Ga jullie daar verven. En verf het geel hoor. Of verf het wit hoor. Geen paars. Want is het direct gekleurd. Geen groen, want het is direct gekleurd. En is het dat NPS nog kaar, uno? Maar NPS die naar regering. NPS voorzitter. Inoma bedankt. Ina je no? Inoma bedankt. De gweno. De no dina beleid. Want er is geen beleid. Er is geen beleid. Maar je tahanga. Je tahanga voor pe yuka fenwa kuku. Maar de chima no fen kuku. Wat we weten het toch? Wat dus maar de na NPS na gide schreef hi. Ano gya chima. Voorzitter NPS Rusland. Gwe liba a heer coalitie. Dat kan de jogro. Kan de jogro. Is dat het toch? Kan de jogro. Want if you want ye and if you love them off NPS, ga weg. Dat kan de jou grow. Maar if je taina asem cirkel disi, you know grow, dan kan de NPS nog bestaan morgen. Want dat is zo eigen belang. Want de allemaal lijken wie Sranan noemen. Ze komen allemaal naar wie Sranan. If you know sabi, they sabi. En als shows dat we gidapen, uno danga show. Uno danga show. We go tapa veld, we sap tapa veld. Wano trouwens ik wa brokopondo, dat ik moet registreren hoor. Ja, me registreren gi Ronnie Brunswijk, maar mi sorry tak me roko tranga. Ja, me roko tranga. En ik moet de ABAP voorzitter wijzen, dat mi tja so mijn leden kom. En mi broko diana poki era. Alle des ma diana poki, me registreer chagwa ABAP. Zijn van mij hoor. Ja toch continu, zijn van mij. Ano leuk. Des maf tap se kon niet toe era. Des tap sa politiek era. U tap na de so saksa zanisi. En de voorzitter zei, hij komt bij mij, omdat hij bij mij is, dat is hij van mij. No, lek wat toe logo, na wat toe chapras go percaya hoor. Lee, eigen belang. Tamara F. HBV, jullie? Allemaal de HVB. Oh, sorry hoor. Sorry. Ik ga terug naar HVB. Ik ga terug naar mijn huis. Is mijn huis. Huis van bewaring is van mij. Ik was bij partij loer gaan lekker toch. Ja toch? En de voorzitter met de telefoonkoep. Kom je partij weer binnen. Zo normaal. Dan heb je door dat visserij bakken. Daarom mina respecti gide soort leiders dat moro. Mina respecti wansa unom ka wisra ngera. Mo saksel uno bel aksi mi over asan. No ko tak politik na ngami katami mati. Mano tak politik na ngami.
Vervoer man allemaal drapen. Alleen maar puur eigen belang. Puur eigen belang. Jere nou. Wat tegen nou? Mensen wie Sranan. Vanaf 1 november, hoe volg dat je was maar bij contact met Sranan en begin wakakba. Doordat COVID is dat toch dat de chief voorzichtig, maar aantal meer waka. Maar wat tegen nou? Give me another breaking news tomorrow. Is je IMF no contact? We brief me? Une brief me nou? Mi ben taket ook. Tamara wan briefi egwe baga. En Tamara in a wiki wan briefi egwe Holland baga. If the man give money ga politiebureau, dan mi o taxa mi taki dam na trobi. You no can take unatsi money sa tataji tak je go bouw school to bureau. Bouwen nga staatsolie money. Bouwen nga de money sa je kies voor de biggie geweldig bedrijf sa Sranan. Maar liep a money dati en die bouw also gi de potisma tap de grond sa je jidesma. Mano teka money sang naf unu nazi wat we lei gi de wetman. Ja, Nederland, meneer Rutte, de hele regering in Suriname, ze jokken niet voor u. Ze liggen elkaar voor u. Ze gaan eten. En ze gaan niet een beetje cake eten. Ze gaan hele cake eten. Met slagroom gaan ze eten. Jere, mij schrijf een briefje baga. Rutte, je mag stabile kwisranan. A money dat even gebruikt in nonsense project. Op chiso chaka san dape ge unu sanyama pina ina kondreja. Tenminste, ik kan ge alles maar oso. Des mag gerecht aan een familie, aan een nepotisme, smasa op recht op oso. En if je nou maar lees, president, megia lees. Megia lees voor de potisma. En alle kleuren zijn erin hoor. Zijn niet mensen die op mij en jou lijken. Alle mensen heb ik. Ik heb Sranan uitgewerkt hoeveel mensen een huis moeten krijgen. Gideon also. Dat heb iets geweldig, een legacy. Dat kan ik niet denken. Dat ben je gides maar graag. Maar voor een borstbeeldje. President. Maar als je teka money dat je een bouwpolitiebureau gis maar. Gide labaria. Gide chapras. Make money. Wel pura money na staatsolie. Pura money na IM gold. Pura money. Go begi dape. Maar nazi money. Gebruik het voor de Surinamers die het hard nodig hebben. En mooi schrijf baga. Isap tak. Tenminste, isap tak mas schrijf go IMF toch? Ja toch, president? Mop schrijf go baga. Dat kan de wat denk ik trafasi. Want mijn pina. Wat je doet, ik ga nog begin opening. Ik schrijf voor de prijs naar choy. Ja toch? Dat bijna breadskoif drillesi. Michi. Is je van de prijs hey. Maar choy is altijd duur geweest. Daar zijn van, dat ze zo'n massa kan verdienen. 15.000 walok to kan go choy. Mine gwa choy. Maar le jata pa ukumego. Winkel Ramdin. Winkel Mastana. Ajamego. Mine man gwa choy go by droifi. Nanga apra. Uno kan bayen. Want jullie allemaal hebben 3 en 4 salarissen. Allemaal. President. Ota corruptiewet go in. Oteng.
Yo make dem man go registreren na notaris sa de abi. Of allemaal moest ab ete 15 of zo. Takangami no. Thea, je wil me ook niet hebben, no? Maak je niet druk. Ik hoef niet. Wat, Thea? Usa pot de voerman bakara, Thea. Stem op het Suriname weer, hoor. Stem op die dieven weer. Wat, Thea? Dan kan het Sranan draai boom. Ai, boy. Huh. Maar goed. Ik was er vandaag weer. Ik doe mijn best. Fuchawa Tusani. Vanaf november, december, januari, mokong. Kan je want to lezen een wiki. If natuur, jima krakti. En a karma, eroko gomorofara. Alla de man zijn yama money. We jere alla day. Of alamo. Wa egwe. Yere, minasa karning. Minasa karning. Makar mai duwe roko. Dara mine batche. Te wa mai sen wan sam giwa mang. Sa nyang lanti money. Sa fur lanti money. Dat te yere takano demoro. Dame tak uvergiti sa aduna nga poti fala. Uvergiti sa aduna nga mama sweet kondre. Uvergiti taki amante contra buku. Amano hore buku. Ze spelen Surinamers. Wan lof den say ko tek post jaso. De kenki de passport binnen one day. Putro Sranan. Omdat hij kies ministerspost. Omdat hij kies een biggie post na staatsolie. Omdat hij kies een biggie post na een trammaatschappij. Pelanti op aandeel. Dat we kaarden man dat Sranan. We kaarden man dat de mo chari akondre diskong na fesi. Volgers wie Sranan. U gim antwoord. Pot de antwoord sa mi aksunu. Boe of de no doing. Ya want to bon atisma tu. Maar de one say kon no. Mino shide ete. Posisi de wani. De ko furu. En unafuan miera. Mino wan ko tu. Me fetwa fetiju alamala. En if natuur na unuji makrakti, dan mo sorgu tak chenchel kong. Wan mino wan nepotisme. Mi wan lip wan legacy abaka. Tak chenchi kang nang wala mala. Nang abismo tapu. Era brada ngasa. Lobis refi. Utaka osrefi. Tau arka pokuja. Una criollo suma nanga bumbu ye Una negre kama nanga bumbu koko Sote kisiwi Une na fuga Nawe bumbu ye po Yo me tuma Te tu
fijne middag verder. Voor de naam wat niet vergeten. Iedereen wil ik bedanken die me volgt. Blijf sharen mensen. Boel lobby. Koop Bondro. En ik wil nogmaals iedereen bedanken. Ik kan geen namen noemen, want ik heb nu echt heel veel volgers. Want dat ik wel Jaruso. Ja, je hebt mijn naam niet genoemd. Maar ik wil iedereen bedanken. Alla Lespeki. En Sakafasi. Met Tego Bondro. Ciao, ciao.